Hoe is dat bij jou? Laten we zeggen hemel, hel, aarde. Hoe zou ik zeggen? Ja, ik ben me ook wel heel bewust van alles wat er gebeurt. Het is niet dat je constant in de happy flow zit, nee. Maar ik kijk met een andere bril of zo. En ik leef wel in deze wereld en ik ga wel met alles om, maar zoals ik daar straks ook zei, ik ga er niet op. En dat is iets helemaal anders. Ik ben realistisch in wat er gebeurt, in wat ik zie, wat dat me bekomt. Ik ga ook dingen meemaken die minder leuk zijn. Maar ik ga niet gaan zweren. Ik ben er heel nuchter. Ik zie daar straks ook gelijk. Ik zei dat vorig jaar naar een filmfestival geweest in Cannes. Ik ontmoet daar hoge personen. Ik heb de papa van Michael Jackson in de hand geschud. Je zou kunnen zeggen van wow, weet je. Maar ik blijf daar. Ja, natuurlijk is het leuk om mee te maken, maar ik blijf daar zo nuchter in. Dat ik alle mensen, ik ga niemand meer of minder. Is dat de koning? Oké, ik ga er even lief tegen zijn als tegen die zwerver op straat. Ik ga echt niet anders mij gaan gedragen omdat dat iemand is met een hogere status of zo. Als zij mij anders gaan bekijken, dat ze maar doen, dat is hun keuze. Maar ik ga dat niet doen. Je zei ook dat je nu bij een vereniging bent waar je mee voedsel gaat verdelen voor de armen. Ja. Ja. Hoe ga je daarmee om met dat stuk dat er armoede is bijvoorbeeld? Volgens jouw geloof? Hoe zou ik zeggen? Ik vind wat dat je gedaan hebt voor de kleinste van mij, heb je voor mij gedaan, heeft Jezus gezegd. Dus als ik naar die armen toe kijk, zie ik ook Jezus. Voor mij is dat de roep naar liefde, naar aandacht. Die mensen zijn zo blij dat ik zo'n balletje met moest wagen. Die krijgen plots ineens, die krijgen een broodje, die krijgen soep, en dan krijgen die heel wat tijd om even te praten. Want ik vind het heel belangrijk om dan ook met die mensen te praten en te luisteren. Want ik zie dat veel mensen, ieder van ons heeft uiteindelijk nood aan een bevestiging, aan aandacht, om een luisterend oor. En zeker die mensen, die zijn eenzaam, die hebben niemand meer. Die zijn alles kwijtgeraakt, die leven op straat, die hebben een verleden gehad, dus ik dacht echt eens van wow, men hoort daar verhalen langs alle kanten van allerlei ervaringen, maar die brengen mij ook geestelijk rijker, zal ik maar zeggen. Want het is eigenlijk heel dubbel, het is heel erg van die mensen op straat, het is heel erg, maar soms denk je dat geestelijke armoede nog erger is dan de armoede op straat. En die heerst. Wat ik hier altijd leer aan mensen is, als er iets gebeurt, een drama, een ramp, een natuurramp, een politieke ramp, een oorlog, dat het mooiste wat je kunt doen is jouw bewustzijn verhogen. En hoe doe je dat? Door te mediteren, dus je bewustzijn verhogen. Want mensen hebben geen nood aan geld of eten, dat is bewustzijn. Dus als alle mensen hun bewustzijn verhogen, zal dat vanzelf verdwijnen. Dat is de geestelijke armoede. Ja. En dat is eigenlijk, dus als er iets gebeurt, dan ga ik meteen mediteren. Als er een ramp gebeurt, of als er iets gebeurt met politiek of weet ik veel. Ik kan meteen mijn energie verhogen, en dat is wat nodig is. De energie is te laag. Je ziet als er een ramp gebeurt, een tsunami of zoiets, iedereen wil geld geven vanuit zijn eigen pijn. Maar wat is er dan niet opgelost? Maar als iedereen zijn energie... Maar mensen zouden kunnen nu zeggen, ik heb zo nogal een sceptische man wat deze dingen betreft. Ik hoor hem al zeggen, ja, dat is makkelijk. Er gebeurt een ramp en je gaat even mediteren. Ja. Ja, natuurlijk, dat is ook zo. Dat zou ook een taak van onze lezers of van de maatschappij kunnen zijn. Als we daarbij het woord voeren, denk ik. Ja, als we bewuster zijn, verandert het dingen. Maar we kunnen situaties niet veranderen. We denken wel dat we alles kunnen veranderen. Het enige wat we kunnen doen is onze energie verhogen. Dus ik kan jullie niet veranderen, maar ik kan wel iets doen aan de energie hier. En jij trekt mee de rest op. En vanzelf gaat iedereen zich prettiger voelen. Zo simpel. Ja. En dat is bij een drama zo, dat is in een gevangenis zo, dat is in een ziekenhuis zo. Moest de energie daar allemaal een beetje naar boven gaan, dan zou dat allemaal anders gaan. En volgens jou is dat door meditatie? Dat is mijn weg. Er zijn dat is jouw duizend manieren, maar en voor jou is dat... En voor jou is dat